Evening of a green Dat was de... Christmas. La la la. Ja. La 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 la. Ja la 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 tra la la la. Dat er kerstman is. Goedemorgen mevrouwtje. Gelukkig kerstfeest. Hoe komt dat nou hier? Nou, door mij gebracht. Ja? Ja. Kijk eens alstublieft. Oh, wacht even. Het is een zware jongen. Oh, zet mij neer dan even. Ik zet hem even hier zo neer. Ja? Want u bent genomineerd voor Groene Held door Suzanne van der Horst. Oh, juist. Of eigenlijk Bart Groenewegen. Ja, dat klopt. Dat Ken u is die, zo, Bart? Ja, zeker. Zit hij binnen? Ja, moet ik wel even... Ja, haal hem er even gezellig bij. Dank u wel. Goedemorgen. Goed kerstfeest. Ja, dank u wel. Ja, u bent genomineerd door Suzanne van der Horst Ja. als Groene Held. En daarom krijgt u dit Bio Plus overlevingspakket. Ja, ongelooflijk. Neemt u hem even aan? Ja, doe ik. Want ik had Even begrepen- een foto. Ja, even proberen Ja. te lachen. Ik ben echt een beetje perplex. Ja, nou, dat is toch ook mooi. Dit is een cadeautje. Dank u wel. Alsjeblieft. Kerstman. En ik had begrepen dat u zelfs in het donker naar de wc gaat. Nou, dat is wat overdreven. Oh, dat is overdreven. Oh, dat hadden ze Ik wil doorgegeven. het wel vertellen. Maar u heeft een petroleumkachel. En overal ledlampjes zie ik. Ja, En koffie in de thermosfles. ja, Mag ik dat eens even zien? ja, kom verder. Ja. Ja, kijk. Oh ja, daar staat hij. Eigenlijk propageer ik niks. Nee, precies. Want ik ben van mening, iedereen moet maar zijn eigen leven leiden wat hij of zij wil leiden. Ja, En maar u hebt ervoor gekozen om de kacheltje af en toe aan te steken. ja, nou ik was eigenlijk op zoek naar een alternatieve energievorm. Ja. Je mag in deze woning geen open haard hebben. Maar Ah. ik wil me wel aan de wet houden. Ja, tuurlijk. En gezien de waanzinnige prijzen die de Nederlandse overheid op ons loslaat, heb ik een alternatief verzonnen. Ik ben inmiddels eigenlijk een stap verder. Als ik nu weer het zou doen, zou ik kiezen, weet je waarvoor? Een Nou? pelletkachel. En wat voor kachel? Pellet. Dat zijn van die Pelletkachel. kleine knikkertjes, gewoon geperst hout. Ah. En die geven nauwelijks uitstoot. Je Oh. hebt alleen maar warme damp. Oh, En die joh. warme damp, of die warme lucht, die gaat natuurlijk via de kachel je woning in. Ja. Maar uiteindelijk ontsnapt gewoon alleen maar, laat zeggen, een onschadelijk gas. Oh. En dat kan door een buisje Dat van heet 8 een centimeter. pelletkachel. Ja, dus als je ook knikkertjes hebt, pellets. Ja. Dus niet een Oh. pellet waar je iets op Nee, zet. nee. Nou, Perl. Nee, P-E-L-L-E-T. Pelletkachel. Pelletkachel. Ik heb er nog nooit van gehoord. Als je op internet kijkt, sta je versteld hoeveel er Ik zijn. ga als ik op de Noordpool zit weer eens Er zijn eventjes op internet kijken. leveranciers met hele grote vrachtwagens die dat leveren. Maar laat zeggen, het is eigenlijk een beetje door de overheid ingegeven dat je zo wordt. Ik vind persoonlijk, ik wil de overheid niet afkraken hier, Nee? maar dat je dus eigenlijk te veel in de maling genomen wordt, zal ik het heel netjes zeggen. Oh, Op door? fiscale terreinen, dus laat zeggen, alle brandstoffen bevatten alleen nog maar bestaan. Voornamelijk uit Uit accijnzen. accijnzen, nou. Oh joh. Kerstman, bedankt jongen. Dank u wel meneer. Heel veel plezier ermee. Nou, ga En vast geniet lukken. lekker van Nou, de kerstdagen. dankjewel. Van al dat lekkers.